Nou, beleving, dat gaat voor mij eigenlijk nog verder dan dat. Ik geloof erin dat ik een stukje zelfvertrouwen verkoop. Oké. Kijk, kleding is niet alleen een stukje stof. Kleding zit gewoon daar zit een heel verhaal achter. En mijn visie is eigenlijk dat ik iedere vrouw dat beetje zelfvertrouwen kan meegeven. En dat ik dat eigenlijk in dat zakje stop en niet dat stukje stof. Ja, want dat zelfvertrouwen is veel meer waard dan met alle respect dat stukje stof. Ja, precies. Ja. Als iemand bij mij een aankoop doet, dan overhandig ik het tasje dat ik echt met liefde heb ingepakt. Ja. Dat geef ik niet over de toonbank aan, maar ik loop langs de toonbank naar de dame toe en ik geef dat persoonlijk en ik geef een hand. En heel af en toe komt het dan voor dat je naar hun toe wordt getrokken. Ja. En dat ze dan iets in je oor fluisteren van dankjewel en dit was echt bijzonder en dit. Ja, daar doe ik het voor. Dat zijn gewoon de kippenvelmomenten. Ja, dan breekt je hart wel even op zo'n moment. Ja, dan maak je echt een sprongetje. Dan gaat het inderdaad verder dan alleen het kledingstuk wat je hebt. Ja, ik liep er altijd rond. Ja. Heel hard geroepen. Ga ik nooit doen wat papa en mama doen. Dus op je rondje 12e, 13e was het echt niet zo dat er al vast stond van ik ga dat. Wat wilde je eerst totaal iets anders doen? Of? Ja, ik wil de reclamewereld in. Ja. Niet aan beginnen. Nee. En toen kwam toch een switch dan? Of, er kwam toch een switch. Ja, ik had echt alles op alles gezet dat ik de reclamewereld in zou gaan. Amsterdam een stageplek gehad, Den Haag een stageplek. En dat viel zo tegen dat ik eigenlijk met mijn ziel onder mijn arm terugkwam uit Den Haag. Ja, en wat nu? Wat viel er tegen? De reclamewereld of buiten Limburg de Randstad? De cultuur en het manier van leven? Nou, in Amsterdam, dus qua Randstad viel het niet tegen. Amsterdam viel niet tegen, Den Haag voor mij wel. Ja. Nou, was ik niet op mijn gelukkigst. Nee. En wat me vooral tegenviel binnen, zoals ik het noem, de reclamewereld. Ik had het veel creatiever verwacht. Ja. En kon mijn creativiteit niet kwijt. Nee. Dus dan, en dan vond ik eigenlijk, merkte je dat ik de verkoop met mijn stage leuker vond dan de rest van het vak. Ja, dat is heel lastig. En met name de media daarin maakt het nu lastig. Want een stom voorbeeld, als ze ineens stippen dat paars de modekleur wordt voor volgend seizoen en de paus doet iets wat minder populair is in het nieuws, dan krijg ik echt geen paar stukjes stof meer verkocht. Nee. Dus dat is heel vreemd. Dat was natuurlijk vroeger niet. Nee. Maar zover gaat het wel, dat je ook echt eigenlijk bijna het nieuws in de gaten moet houden van wat gebeurt er in de wereld en welke kleuren skip ik even in mijn collectieboek. Nieuws, maar ik denk tegenwoordig de laatste 2-3 jaar ook de influencers of de bloggers. Ja, vooral. Als zij zeggen rood wordt het, dan moet er al veel gebeuren, wil rood het niet worden. Ja, dat is heel typisch geweest. We hebben een paar seizoenen terug, zag je dat heel sterk, hadden we fluorkleuren en ineens kwam dat op in alle bladen. Ja, en het was voor ons als inkopers gewoon nergens te krijgen. Nee. Dus het was één groot drama. Iedereen kwam daarnaar vragen, maar het was er niet. En dat is echt, dan zie je eigenlijk de macht of de kracht van de media. Ja. Ik heb destijds met een zakelijke partner besloten een Italiaans merk naar Nederland te halen. Wat vroeger vrij groot is geweest. En wij kregen nu de kans om dat weer op te pakken. En dat wilden we gaan franchisen. En dan met als startonderneming een zaak in Venlo. Ja. Dat was een heel spannend avontuur, ook leuk om mee te maken. Toen zijn we een zaak in Venlo gestart met goede contracten. Alleen het zijn Engelstalige contracten, dus dat kun je als Nederlandse en als Italiaan natuurlijk anders interpreteren. Ja. En dat gebeurde dus ook na een jaar. Dus toen kwam er een zogezegd contractbreuk. En daaruit kwam eigenlijk voort dat dat voor ons minder winstgevend was. En toen was voor mij eigenlijk de keuze van ik wil ermee stoppen, want ik zie hier geen toekomst in op deze manier. Maar mijn partner wilde doorgaan. Dat is heel lastig. Dat is echt lastig. Ja. Uiteindelijk heb ik besloten af te kopen. Maar daar heb je wel echt maanden slapeloze nachten van. Ja, dat kan worden. Daar gaat je buik een paar keer over de kop. Ja, er zit ontwikkeling in, maar dat gaat echt met horten en stoten. En het is sowieso de stad Venlo heeft heel veel meegemaakt. Heeft eerst veel meegemaakt, onder andere met een bouw van een Maasboulevard. De routing is veranderd. Nou, we hebben een tijdje een parkeerproblematiek gehad, wat goed is opgelost, maar het speelt allemaal mee.
Dus er verandert dan zoveel in een stad dat ook binnen modebedrijven gaat er ook gewoon heel veel wisselen. En we zijn nu zoekende naar de rust, alsof die rust wederkeert. En je ziet nu heel erg dat er een mooi stukje Venlo aan het ontstaan is, waar gewoon kwalitatief hoogstaande winkels liggen. Oké. En dat is heel mooi om te zien. Dat is Ja. heel positief. Ja. En dat is ook echt iets waar je dan een dagje naartoe kan gaan. Oké. Ja, en waar iedereen, ook de ondernemers, dezelfde visie hebben en hetzelfde toekomstbeeld. Ja, dat maakt het heel mooi. Steeds meer en meer, ja. Ja. En het is eigenlijk een andere klant dan die we gewend zijn in Venlo. De Duitse klant is De anders dan Duitse klant is anders dan de Duitse klant. Ja. Nee, we krijgen steeds meer klanten uit het gebied Keulen-Düsseldorf. Oké. Ja, en daar zijn bijvoorbeeld wij heel erg blij mee. Ja. En nu is dat zelfs al bijna 30% van ons klantenbestand. Zo. Ja, Dat dus is, dat is echt, ja, Dus daar er moeten we komen ons meer echt op klanten- gaan richten. Bijna Ja. meer klanten uit die regio of uit Duitsland dan uit Eindhoven die naar beneden Ja. zakken? Of? Ja. Dus daar inderdaad, in plaats van Ja. naar beneden en naar boven te kijken, is het voor jullie net interessant om naar rechts Ja. en misschien ook Ja. een beetje naar links te Ja. kijken. Ja, dat is echt iets wat heel onverwachts aan het gebeuren is. Heel tweeledig. Ik weet nog in het begin dat ik echt af en toe zei, pap, ga gewoon mee om naast me te zitten. Want met name dat was heel erg bij merken die ik in Duitsland inkocht, Ja. gaven ze mijn vader eerst een hand. Oké. En dan was ik de inkoopster. Ja. Dat merk je toch, dat daar is een soort stereotype ja. iets. Ja. En van, moet ik met jou onderhandelen? Ja. Ja, dat moet toch. Ja. Je moet je gewoon bewijzen. Maar ik denk dat het overal wel is. Iedereen moet zich gewoon bewijzen. Dat het ook niks met man of vrouw te maken Nee. heeft of jong en oud. Je moet jezelf gewoon bewijzen. Ja, Ja. Laat maar zien wat je in huis hebt. En dan praten we verder. Nou ja, mensen van buitenaf zeggen volgens mij, die regelen het niet als ze ons zien als gezin. Die doen maar wat. Die doen maar wat. Ja. Nee, sowieso is het als ondernemer, tenminste ik spreek dan voor mezelf. Ze zeggen dan vaker, ja, je moet werk en privé scheiden. Ja, dat is er niet. En als je je werk als werk gaat zien, op het moment dat het geen hobby meer is, ga je dit niet volhouden, want het is echt topsport. Ja. En we krijgen het geregeld door continu de maas in de wet te zoeken. Ook binnen mijn eigen relatie natuurlijk. Ja. Heel erg geven en nemen. En wel je rustmomenten te pakken. En een rustmoment kan ook zijn, goh, het is hartje winter en daar is een zonnestraaltje. Ik pak even dat kopje koffie op het balkon van de zaak. Even een kwartiertje. Even een kwartiertje, even afschakelen, is ook een rustmomentje. En vaak laat je daar nog meer van op dan een hele middag vrij. Ja. Dus, eigenlijk, je doet alles voor de kick. Als ik s'avonds op de bank zit en nog een WhatsAppje krijg van kun je dit voor me regelen, doe maar in een tasje en geef maar bij mij thuis af met de rekening. Ja, wat wil ik dan nog toch meer? dat ondernemersbloed geven. Ja, precies. Ja. Maar wil dat dan Ja. zeggen, je zegt thuis op de bank en je krijgt een appje, ben je dan altijd bereikbaar? Of? Ja, dat is mijn vaste uitspraak, hè. 24 uur per dag bereikbaar, maar niet beschikbaar. Of niet 24 uur per dag beschikbaar. Ja. Ik zal altijd meegeven, denk ook aan een exit-strategie. Met name gewoon om wat ik heb meegemaakt. Ja. Ja, het leven gaat niet altijd over rozen. En denk er in ieder geval over na. En ik vergelijk dat altijd een beetje met op het moment dat je je paraplu meeneemt als je buiten de deur gaat, dan regent het nooit. Maar net die ene dag dat je hem niet hebt meegenomen, dan regent het. En zo zie ik dat ook met een exit-strategie. Heb hem en hoop dat je hem nooit hoeft te gebruiken. Ja.